Hi, welkom bij een nieuwe Razzo's Running Channel aflevering. We zijn nu in Nationaal Park Lemelerberg. Het is hier behoorlijk steil allemaal. En we gaan deze berg maar eens even proberen te bedwingen. Ik ben hier nog nooit geweest, dus het is compleet nieuw voor mij. En ik hoop dat het een hele mooie run wordt. We kunnen tegenwoordig nog geen wedstrijden doen. Dus we gaan nu maar eens proberen om hier een heerlijke run van te maken. Tot op de baan. Thank you.
Blijkbaar heb ik niet de meest relaxte route gekozen om te beginnen. Het blijkt dat ik de complete berg al bijna op ben. En met nog geen 2 kilometer op de teller. Jezus, beste berg. Ik ga dit stukje berg nog even afwachten. En dan zetten wij het weer op het rennen. Maar wat een hoogte. Daar ben ik nog niet helemaal op getraind. Ik zeg en door.
it's a sting.
Zo, de eerste 5 kilometer zitten weer op. Nou, dit is het was een behoorlijk sterk parcoursje. Alleen maar los zand, heuvel op, heuvel af. En we zijn even aan het kijken of ik een beetje in de goede richting waggel. Maar komt vast wel weer goed. En anders verdwalen we, net als de vorige keer bij het Dwingelenveld. Weer een klein beetje. Ik zeg slokje water en we gaan weer. Oh, hoe lekker water wel niet kan smaken soms. Heerlijk.
heuvel op, heuvel af, zandpad op, zacht zandpad af. Mijn god, echt, gezien ik een aantal vorige keren nog met redelijke voldoening de 25 kilometer heb gedaan, is dit na 6 kilometer toch wel even andere koek. Ik zal, zoals jullie waarschijnlijk nu ook al zien, ook even een plaatje aanmaken waar de hoogteverschillen op staan. Ik neem aan dat het Garmin dat wel goed opneemt voor me. En ja, dan kunnen jullie zien hoe ik omhoog en naar beneden stijg in dit dan wel prachtige gebiedje van Luttenberg. Nou, ik ga eens even kijken of ik nog een stukje omhoog kan klimmen. Want ik ben net een stuk omlaag gekomen in het zachte zand. Dus ik neem aan dat bij de auto staat het verdorie weer wat hoger is. Nou, tot straks.
Nou, we hebben de halve Luttenberg hebben we weer bedwongen. Ik heb 7 kilometer afgelegd, recht die berg op. Ik zag nog een hoog puntje van de berg, nou dat zag ik al niet meer zitten. Ik denk rechtsaf, berg weer af. Heel veel in het zachte zand. Dat was niet te doen bijna, maar ik heb wel heerlijk gelopen. Het was wel een beetje warm ook, maar we gaan er nu even van genieten. Ik vind dat ik hem weer verdiend heb. En volgende keer gaan we weer een nieuw plekje opzoeken. Ik zeg tot de volgende aflevering. Ik ga even genieten nu.